Ik denk dat dat ook het meest belangrijk is, dat je je op je gemak voelt. En je hebt het afgelopen jaar ook een tijdje een stapje terug gedaan. Hoe gaat het nu mee? In Road to Rotterdam volgen we de 4 presentatoren en de Nederlandse organisatie op weg naar de liveshows in mei. In deze aflevering vertellen Chantal, Edcilia, Jan en Nicky hoe ze zich klaarstomen voor de presentatieklus van hun leven. We zien wel hoe het loopt. Moet ik nou iets anders zeggen? En zien we hoe ze zich in deze drukke tijd ontspannen. Ik moet iets van mijn vrije tijd laten zien. Neem je dit op? En Head of Contest Twan laat zien hoe we ervoor zorgen dat het Songfestival sowieso doorgaat. Ja, het is wel de zaak om goed gefocust te blijven natuurlijk. Om 4 uur lang echt constant 100% te kunnen geven. Als commentator is dat een stuk makkelijker. Als het lied speelt, dan doe je je koptelefoon even af en dan kun je doen wat je wil. Je bent toch niet zichtbaar, maar nu als presentator ben je natuurlijk ook heel vaak gewoon wel zichtbaar. En dan moet je echt de volledige focus kunnen geven. Live from Tel Aviv, Israel, this is the grand final of the Eurovision Song Contest 2019. Nou, ik ken mezelf een beetje, als ik te veel ga voorbereiden, dan ga ik mezelf gek maken. Dus als ik te erg in mijn tekstjes ga en in hoe ik het ga brengen, dat werkt denk ik niet echt. Dus mijn voorbereiding is denk ik vooral waarschijnlijk niet slapen. Nervositeit en alleen maar bedenken, wat ga ik in godsnaam met mijn haar en mijn make-up en mijn outfit doen. Dat. Ja, dus wel echt op z'n Nicky's stress. Welcome to the greatest music competition in the world. Ik zou me eigenlijk wat meer moeten focussen. Maar ik vind alles wat om me heen gebeurt zo leuk. Dat ik echt, dus om te presteren, zorg ik er eigenlijk een beetje voor dat ik in the moment ben. Dat ik echt, wat er om me heen gebeurt, dat ik daarvan geniet. En dat ik echt denk van, we gaan iets moois maken. We gaan iets leuks doen. Soms ben ik te veel met hele andere dingen bezig. Dan denk ik echt, focus on your thing. Maar ik vind het allemaal te leuk. En ik wil het allemaal niet zo voorbij laten gaan. We are joined by a live audience that spans not just Europe, but the entire world. 200 million people. Wat voor mij zo is dat het voor mij niet anders is dan ieder andere show. Ik ben dan aan het werk. En ik denk dat dat de belangrijkste focus is voor mij persoonlijk. Ik ben niet bezig met hoeveel mensen er staan in de zaal. Ook niet met hoeveel mensen er kijken. Je bent alleen maar bezig met je werk. Dat je het beheerst. Dat je weet wat je gaat doen. Dat je ook vooral weet wat je moet doen als het eventueel even linksaf gaat in plaats van rechtsaf. Maar je bent aan het werk. Je moet je dan focussen. Ik zet altijd een soort stolp om me heen. Dat je ook niet geraakt wordt door hysterie om je heen. Look at this beautiful audience. Really, people from everywhere. Ik ben niet bevattelijk voor het aantal kijkers. Want of je nou voor 100.000 mensen of 100 miljoen mensen aan het presenteren bent, dat maakt niet uit. De setting blijft hetzelfde. Ik bedoel, je staat met 4 cameramensen en met je mede-presentatoren. En daar verandert niet zo heel veel aan. Nee, ik vind dat alleen maar leuk. Hoe meer mensen gaan kijken, hoe beter. En voor mij, en dat was bij Europe Shine a Light ook al wel een beetje, dat ik praat naar een camera en dat doe ik thuis ook. Dus voor mij is er niet heel veel veranderd. Ik denk juist dat ik het misschien wel spannender zou vinden als we wel echt het max aantal live bezoekers zouden hebben. Dan denk ik wel dat ik iets anders stond dan voorheen. Ja. Ik behandel toch altijd iedere televisieopname als je de presentator bent van die show. Jij geeft een verjaardag. Jij weet waar de limonade staat, de taart, de koekjes. Alles. Je moet van alles weten. En je maakt het echt samen. Het kan ook niet zo zijn dat je 's ochtends binnenkomt en dan 's avonds een keer denkt, wie is de cameraman eigenlijk tegen wie ik de hele tijd praat? Dat kan niet. Die harmonie moet er zijn, het moet gezellig zijn. Maar vooral, je moet echt goed je kop erbij houden. Je moet weten wat je aan het doen bent. Mijn naam is Twan, ik ben Head of Contest. Met mijn team verantwoordelijk voor het verwezenlijken van de plannen, de ambities, de dromen van 40 deelnemende landen aan het Eurovisie Songfestival. En vandaag nemen we een backup video op met Georgië. Vanwege corona is er dit jaar voor ieder land de verplichting om een backup video op te nemen. Dat is een optreden, een live optreden in een studio van het eigen land.
met allerlei regels. Maar die video gebruiken we of in het geval dat een land toch niet naar Nederland kan komen in mei. Of voor het geval dat ze wel in Nederland zijn, maar tijdens de repetitieperiode misschien ziek worden of op een of andere manier niet mee kunnen doen aan de wedstrijd. Dan hebben we in ieder geval altijd een mooi optreden op de video staan. Het is best wel een spannend moment. Over een paar minuten gaat de Georgische delegatie hun live on tape backup video opnemen. Ze moeten binnen een uur alles doen. 3 opnames maken, onderling overleggen welke ze de beste vinden. En dan moeten we ook nog binnen dat uur zien, oh ja, de upload is inderdaad gestart. Dus ze hebben geen tijd kunnen gebruiken om een vlak stemmetje nog een beetje meer op te tjoemelen. Daar houden we niet van. Zo. Maar we gaan nu. Perfect, good luck to you. Okay, thank you very much. We hebben nu al 12 backup video's gemaakt met verschillende landen. En wat we hebben gemerkt is dat eigenlijk die wedstrijdspanning meteen er hangt. Hadden we alsnog niet zo heel erg gerealiseerd. Dus toen we de eerste deden, toen merkten we meteen in de regieruimte, oké, de delegatie is er echt al bewust van, misschien is dit wel onze inzending voor het Songfestival 2021. Als dit niet goed gaat, dan missen we misschien wel de kans op een hoge klassering. Dus de spanning die is echt altijd overal wel aanwezig. Een gezonde focus van een groep mensen die denkt, wij gaan ons uiterste best doen, wij gaan ons gewoon een topoptreden neerzetten. Okay. So we will choose now, we will select, okay? We will ask Stinger as well to listen and we will start uploading. Yes, perfect. We hebben er een aantal opgenomen inmiddels. Het gaat eigenlijk best wel goed. Ik wil op al het hout kloppen wat hier in de omgeving is. Ik zit op een kunststoftafel. Okay, we selected the third one. We think that this was the best one. We trust you on that, the third one. Okay. Perfectly fine. Thank you very much. So we will start now uploading. Yes, we see that something is uploading also here in the Netherlands. So I think, Nadia, thank you. You done all your obligations within the hour. Thank you very much. Good luck, and we see each other in Rotterdam. And of course, you can close the call. So good luck to you. Bye bye. Good luck to you as well. Bye bye. Bye. Oké, dat was Georgië. We gaan over een kwartiertje Servië doen en dan hebben we nog een stuk of 20 te gaan. Dus we zitten voorlopig niet stil hier. Ik moet iets van mijn vrije tijd laten zien. Neem je dit op? Ik moet iets laten zien wat ik doe om te ontspannen. En dat is onder andere met mijn vriend hier lachen, ik wil het over het Songfestival, dan mag het. En het is een vrije tijdsding dat ik het eens een keer even niet over het Songfestival wil hebben. Wist jij dat in 1981 Bugfish was? Hij weet met gewoon... Make Up Your Mind Up. Alles. En wist jij dat in 1988 bijna het zo was dat Celine Dion niet zou winnen? Op 1 puntje verschil. Want... Nou, dus het is iets wat je doet om heel even niet met het Songfestival bezig te zijn. Is met een goede vriend even lekker lullen, maar dan gaat het weer over... Volcano, een beetje van dit, een beetje van dat. Een beetje van het was een ontzettend leuk liedje uit 1983. Zij wonnen toen niet. Het was Bernadette. En Bernadette die won met het nummer Sing Me a Song. En dat nummer, het is niet dat je het niet interessant vindt. Het klinkt een beetje afgezegd, maar ik ga sporten. Ik ga toch echt wel sporten, want je wil fit zijn. En je wil dan niet zo'n soort hijgend hert straks met een lange jurk en je moet ergens van plek naar plek rennen. Dus je wil dat fitte gevoel hebben. Het beeld beweegt een beetje, maar ik probeer de conditie een beetje uit te bouwen naar een beter niveau. En dat doe ik door 3 keer per week, als het kan, een beetje te hardlopen, te fietsen. Maar ook uiteindelijk nog wat kilo's kwijtraakt. En ik hoop dan natuurlijk fit aan de start te kunnen staan straks tijdens de halve finale en de finale. Nou, wat ik vooral aan het doen ben nu is sporten. Want ik wil echt gewoon dat ik ook als ik mijn buik loslaat, dat het er nog goed uitziet in de jurk. In plaats van dat je heel de avond, good evening Europe.
Dus ik ben aan het sporten. Ik ben... nee, ik ben gek eigenlijk alleen. Ik ben alleen aan het sporten. Het is toch gewoon een feestje. En we zien wel hoe het loopt. Moet ik nou iets anders zeggen? Nou, ik zit toch heerlijk bij de nagelsalon. Een van mijn favoriete dingetjes om te doen om te ontspannen is naar de nagelsalon. En dat kon heel lang niet. En nu weer wel. En ik ga altijd naar mijn allerbeste bestie, Electa. Hallo. Nou, vandaag gaan we dus voor deze prachtige roze kleur. En als je nou denkt, waarom roze? Waarom niet? Electra gaat dus ook mijn nagels doen voor het grote Songfestivalfestijn in mei. Lek, hebben we al een idee wat we gaan doen? Nee. Nou, dit was onze bijdrage. Daar mag ik mee doen. Waarschijnlijk gaan we glitter. Ja. Steentjes. Ja. Heel subtiel. Heel subtiel. Heel subtiel. Dat is echt mijn tweede naam hoor. Subtiel. Ja. Nou, ik ben betere make-up tutorials dan vloggen. Bye! Nou, om alles even op een rijtje te zetten en te ontspannen en te focussen, loop ik het liefst met mijn lieve hond Lindy Moon. Soms heb ik zoveel informatie op zo'n dag en denk, nou, eventjes relax en flex. Ja, ik heb vorig jaar bijna niks gedaan. En ja, toen had ik ook niet echt heel veel fut en kracht om dingen te doen. Alleen de loting van het Songfestival en het alternatieve Love Shine Light hebben we gedaan. Ik denk dat ik een stuk rustiger ben. Dat ik een stuk gecontroleerder in mijn vel zit. En voor deze was het altijd rennen. En elke dag van hot naar her. En heel veel in het buitenland. En dan tussendoor even een stukje Songfestival. En dan even een stukje dit, een stukje dat. En nu ligt echt de focus op het Songfestival. Dus ja, dat is denk ik een grote winst. Dat ik me nu alleen hoef te focussen op de halve finales en op de finale. En dat geeft mentaal heel veel rust. Ik merk wel dat ik het ook gewoon lekker vind om straks richting het Songfestival, en dat is eigenlijk nu aangebroken, om nu gewoon weer mijn racefiets te pakken en lekker te gaan fietsen. ABBA, hè. ABBA op en dan zit je sowieso in het Songfestival sferen. Maar dan fiets ik zo een rondje Noord-Holland. Vond je dit een leuke video? Geef hem een duimpje omhoog. En wil je niks missen van Eurovision? Abonneer je dan op het YouTube kanaal van Afrotros.